De ABOS-voorzitter Martin Atencio die gaat naar de president, de vicepresident, minister Diana Pocky van Grondzaken en als ook alle 51 parlementariërs een schrijven gericht over de kwestie rond grondaangelegenheden in Suriname. Hij is ontvangen geworden door niet de minister van RGB, minister Pocky, maar door de directie. Vruchtbare gesprekken, zegt de ABOS-voorzitter, en beide partijen hebben huiswerk meegekregen. We spraken met Atencio, ABOS-voorzitter. Die brief is eigenlijk verricht naar de minister toe. Ik had toen eergisteren een telefoontje gekregen van een zekere mevrouw Moody Wirio. Die zei me toen van ministerie van RGB. Wij waren met de standpunt gegaan van, we hebben een brief gericht naar de minister, dus 11 uur moeten we dan bij RGB-minister zijn. Daar aangekomen bleek het een andere ding te zijn. We moesten naar mevrouw Darson, de gebakken directeur van domeinkantoor. Toen hebben wij ook gezegd van oké, goed, maar die brief is gericht naar de minister toe, maar als de minister haar werkarm aan ons ook wil meedelen, no sweat. Want anders wordt het proces van domeingrondproblematieken dan gewoon aan het verrekken en dat willen we ook niet. Het gaat niet om de organisatie, het gaat om de belangen van de belanghebbenden in de organisatie. Ja? Dus we zijn dan toen naar het domeinkantoor gegaan, ik mag niet liegen. We hebben dan de COVID-19 maatregel dan gehouden. Wij dachten van, we gaan niet met al onze 9 bestuursleden, maar we gaan met 2. Want we nemen aan dat er daar ook andere mensen zullen zijn. En in een kleine ruimte ga je dan 5 mensen maximaal moeten hebben. We zijn dan toen met onze 2'tjes gegaan, ik en mijn secretaris. Ja, mevrouw Ranu Badal. En we zijn goed ontvangen. Ik mag niet liegen, we waren goed ontvangen. We konden het direct zien als een kennismakingsbezoek. Ja? Ik heb dan toen ook gevraagd in welke hoedanigheid wij werden opgebeld. Ja? Komt het door de minister en zo. En toen heeft de directeur me die brief gewezen van ja, het komt door de minister. We hebben die brief dan hier zo. We gaan dan erover praten, hebben we dan erover gesproken. En al die knelpunten, die zijn dan in die brief aangeduid. Ja, wij hebben dan toen een besluit gemaakt met de directeur samen. Ja, dat wij dan weer gaan komen met die documenten. Wij gaan die van ons dan kopiëren. Alle problematieken, alles wat wij hebben. En daarna wanneer de directeur heeft besloten mij weer te bellen, dus ons weer te bellen. Ja, wanneer weten we nog niet. Maar ik hoop dat het dan ook zo spoedig komt. En dan gaan wij dan gezamenlijk, we hebben ook besloten om 3 mensen van ons, en ik weet niet hoeveel van de directeurzijde, ja, dat wij dan gezamenlijk het werk gaan doen. Wij gaan kijken waar de knelpunten zitten, waar een oplossing dan moet komen. Want wij hebben ook aangegeven, en ten meer ook aan de directeur, dat er mogelijke spandiensten zijn binnen haar ministerie. En wij hebben de namen ook voor haar genoemd. En nu is het, we hebben onderzoekingen doorgedaan en het bleek erger te zijn. Want los dat er dubbele uitgiften werden uitgegeven, zijn we erachter gekomen dat mensen die bereidsverklaringen hebben, niet ingezetenen zijn. Ze wonen in Canada, anderen in Nederland. Terwijl onze landhervormingsdecreet, een van de artikels, duidelijk zegt van indien men het land met metterwoon verlaat, verliest al hun rechten. En bij deze gaat het om grondhuur, domeingrond. Dus daar hebben ze het al verloren. Ik kan me niet voorstellen, want dat heb ik ook aan de directeur ook voorgelegd, van dat zij haar wenkbrauwen zult doen fronsen. Ja, dat ik het niet ik kan het niet voorstellen dat mensen binnen haar ministerie dat kan aandoen. Want als er iemand is van het buitenland, kan je dat niet maken. Ik wil even voorzichtig zijn, maar als ik goed moet bekritiseren, mensen zeggen gewoon kring verstaan naar voeren van hoe dat moet niet lolo. Ja toch? Mensen worden ontruimd nadat ze een bereidsverklaring hebben gekregen na 15 dagen. Mensen hebben geïnvesteerd. Ik hoor politici vaak horen zeggen van
Huizenbouw? Wel, huizenbouw bestaat niet hier in Suriname. Wij van ABOS hebben altijd gezegd, stimuleer de samenleving te doen aan zelfbouw. Want als je aan woningbouw nu gaat denken en je hebt geen geld, wat ga je dan doen? Je gaat dan geld lenen. Ja? Er gaat nu een proces komen. En na geld lenen, want geen enkel land is gek om geld gewoon te geven. Voor wat hoort wat? Dan ga je later horen, eerst een geschenk en daarna een schuld. Dus ik heb toen gezegd als voorzitter van laten we de samenleving stimuleren aan samenleving. Laten we ook kijken, goed kijken wie een huis kan bouwen. Ja, natuurlijk. Bij deze, al die namen in die namenlijst van ons zijn werkende klassen. Het maakt niet uit als het iemand in de service station werkt. Maar het zijn werkende klassen. Ja, ze wonen in huurhuizen. Daar gaat het om. Aan de andere kant heb ik ook gezegd van er zijn genoeg gronden, te meer in mijn district. Ja, wat huizenbouw betreft, het hoeft niet. Want men heeft huizen gebouwd dat er zelf onderwijzers in mijn district, onderwijzers, niet eens aan een woning kunnen komen. Dan praat je over woningbouw, dan mag je zo groot praten, maar eindstand is het 0,0. Dus ik zeg van geef ze die gronden. Laten ze bouwen. Er is ook een wet, een artikel die zegt indien je dan het stukje grond die je hebt gekregen in vervallen laat, binnen zo'n termijn, dan heeft de staat het recht om het terug te trekken. Ja? Al heb je aansluitingskosten al gedaan. Maar wat mij ook aan de andere kant hekelt, als ik dan aan die stukje kijk, indien het gaat voor de kleine man, moet het ook gelden voor politici en rijke lieden. Want er zijn zoveel gronden daar die op naam staan van politici en rijke lieden. Maar er wordt niks gedaan. En de regering of de instantie, die is ook in gebreke gebleven, want als de wet dat biedt, dat dient het dan voldaan te worden. Dus ik zeg, het moet een win-win situatie komen tussen regeringen en de samenleving. Ja, gelijkheidsbeginsel moet nu gelden voor ieder. En dat is in feite een van de punten dat wij ook hebben aangekaart. Voor ons maakt het niet uit wat de situatie of hoe de situatie eruit ziet. Maar er moet een oplossing komen. Werd er dan dubbele uitgifte gedaan, dan ga je dan de verliezende ronde toch aan compensatie moeten doen. Of een ander stukje grond of whatever. Die gelden die ze hebben verloren, die ze hebben geïnvesteerd, wie gaat dat dekken? Ziet u? Alles is verlies. Ik zeg ook aan de andere kant weer, wanneer er mensen zijn die schuldig hebben gemaakt aan dubbele uitgifte, dat bedoel ik daar binnen het ministerie. Als er frauduleuze handelingen zijn gepleegd, al zijn ze vanuit die ministerie weggehaald, dan moet er een onderzoek komen, ja. Corruptie willen we bestrijden, dat hebben we de samenleving beloofd. Ja? En als er frauduleuze handelingen zijn gepleegd, al heb je die persoon van de instantie, die ministerie weggehaald, bijvoorbeeld mevrouw Enig. Ja toch, ik noem een naam, mevrouw Enig, want die naam is al oud bekende, wat gronduitgifte betreft. Ja? Ik noem weer een naam, Macintosh. Allemaal zijn aangekaart. Ze hebben daar onderling die gronden die men heeft aangevraagd, onderling verdeeld. En let wel, wat ons hekelt, en ik doe bij deze ook de ondersteuning bij de justitie. Politieambtenaren zijn ook benadeeld en bedonderd. Er zijn militaire ambtenaren, militairen, binnen de namenlijst. Er zijn penitentiaire ambtenaren die ook zijn bedonderd. Dus ik vraag bij deze aan alle andere instanties. Het gaat niet om een organisatie of om een persoon. Dus indien er niet goed gewerkt wordt en indien men ziet wat het recht is van de samenleving, dat men opkomt, moeten zij ook afstand houden. Want het gaat ook voor hun mensen. Ja, het gaat ook over hun collega's. Wij gaan ook een brief richten naar justitie en politie, omdat er dan fraude zijn gepleegd waar mensen gelden hebben genomen. En die dingen zijn daar bij de justitie, bij fraudedelicten. Maar men doet niks meer ermee. Daar gaat een ander stuk komen. Want we praten over duizenden SRD's en dollars. Wat nu uit de lucht is gekomen nu. Dus wij hebben dan een goede gesprek gehad. We zijn verheugd, maar de organisatie zegt desondanks aan alle pirti final lafu. Wanneer we moeten werken, dan moeten wij onze werk naar eer en geweken doen.
niet naar eet en geweten. Dus we zijn wel verheugd. Het werk is nog niet begonnen, maar dat de ministerie een sein heeft gegeven binnen 2 weken ons op te bellen. Prima. Applaus voor hun. Ja? Want die andere directeuren en minister hebben het nooit gedaan. Sorry, ik moet het zo zeggen. Wanneer iemand goed doet, moet je het ook toegeven. Ja? Hopelijk. Dan zeg ik weer hopelijk dat het een goede samenwerking wordt. Want we hebben ook besloten 3 mensen van onze organisatie daar te zetten. Ja? En de directeur zal ook zijn mensen zetten, haar mensen zetten. Ja? En gezamenlijk te werk gaan. En dat is de essentie. De organisatie gaat niet documenten geven en laten en wachten. Dat moeten we dan 4 jaar lang weer gaan wachten en dan is wachten. Zie je? Nee, we gaan het niet zo moeten doen. Wij van de organisatie werken niet zo. Het gaat om de belangen van de samenleving. En ik zeg 1 ding. Ja? Goed luisteren is een kunst. Maar politiek bedrijven qua die belangen van de samenleving is geen gunst. Dat moeten ze weghalen in hun hoofd. Want wij gaan hard optreden. Ja? En ik heb het al eerder gezegd, als het een juridische stap genomen moet worden, we zijn al ready, we zijn al klaar. En de samenleving, de benadeelden, zijn ook al ready. Zelfs politieambtenaren zijn nu niet bang om naar voren te komen. Omdat we goede afspraken hebben gemaakt. Het gaat om hun belangen ook. Dus, ik heb het ook gezegd eerder, alles wat de ABOS doet, heeft de media het recht om te weten. Het mag negatief of positief zijn. De media is de vuist van het volk en de stem van het volk. Dan gaat de media, via de media, de samenleving direct weten. Hoe het reilt en zeilt. Als het goed uitkomt of niet. En dat is de essentie. Wij gaan niks onder stoelen en banken schuiven. Wij gaan niet achter de deur lopen. Nee. Het maakt niet uit als we elkaar goed kennen. Maar wanneer er gewerkt wordt, dient het conform de procedure aan te gaan. Ik wil later niet komen horen van, ik heb met meneer Atensio al gesproken. Wel, als je met meneer Atensio al hebt gesproken, er zijn beelden. Dus samengevat, heer Atensio, het gesprek is volgens u dus vruchtbaar geweest? Ja, we mogen niet klagen. Het was vruchtbaar geweest. Hoor, ik ga dat met de brede kant van mijn mond willen praten. Het was vruchtbaar geweest. Ik weet niet van later, hopelijk dat het vruchtbaar blijft. Bij ons gaat het alleen maar om oplossingen.